Mensen, de vorige maand was ik 50 jaar getrouwd. Dat heb ik alleen nooit klaargekregen. Nee, want ik zei nu tegen mijn broer, ik zeg eigenlijk zijn er maar 25. Want de hele van de tijd waar ik werken. En als ik van die 25 jaar nou eens een tijd aftel dat ik gevoetbald, gewielrend en gebiljart heb, dan blijven er nog 11 jaar over. En als ik van die 11 jaar nou eens een tijd aftel dat ik geslapen heb, dan kom ik goed op niks. En dan mocht mijn vrouw nog blij zien dat ik niks om vissen geef. Anders had ik misschien nog een ander maatje gehad. Nee, want toen kwam ik zo door de week toe en toen zei mijn vrouw tegen mij, Jeerke, zei ze, vrijdag zijn we 50 jaar getrouwd. Zullen we er een gezellig weekend van maken? Oh, ik zeg, dat is goed. Oh, zit ze, dan zien we elkaar maandag weer. Ja, mijn vrouw die heeft ook 2 hobby's. Tennissen en autorijden. Met tennissen raakt ze niks. Er zijn er meer bij die doen tennissen, dat duur gaat, hè. Maar ik moet zeggen, we doen ook samen vrijwilligerswerk, want we hoeven niet meer te werken. En dat leefde soms net niet in, dan komt de geregelde keer toe dat de vrouw niet thuis is. En van de week was dat ook hetzelfde. Ik kwam tussen de middag thuis, mijn vrouw waren niet thuis en dan liet er een briefje op de tafel. En dat zal ik ook eens even vuur lezen. Lieve schat, moet eens kijken, na 50 jaar. Ik ben op het werk, dus vrijwilligerswerk. Het eten staat op het gasstel. Je hoeft alleen maar een lucifer aan te steken. Het gas heb ik vanmorgen al opengedraaid. Nou, dat is toch geweldig, of niet, hè? En dan stiert er een stukje niks en dan stiert er, ik hou van jou. En daar weer een stukje niks en dan stiert er tot later. Ja, we doen zoveel vrijwilligerswerk. Alleen dinsdags doe ik geen vrijwilligerswerk. Dan gaan we naar de markt. Van een tijd terug zegt mijn vrouw tegen zo'n marktkel, ik heb hier 25 winterviooltjes voor in een bloemenbak. Toen zit de marktkel tegen een uur, heb ik geen kartonnen doos? Ik zeg, wie vraagt het ook niet of je geen plastic zak hebt? Mannen, de 2 geheimen van een goed huwelijk. Ten eerste, als je thuis iets fout gedaan hebt, geef het meteen toe. En ten tweede, als je gelijk hebt, houd de mond. Ja, er is een heel verschil met het huwelijksleven van vroeger tegenover nou zo. Vroeger, toen hadden de elders verschillende kinderen. Tegenwoordig hebben de kinderen verschillende elders. Ja, en toen ik trouwde, vuurlichting had ik geen gehad. Ik had geen vuurlichting gehad. Ik wist nog niet hoe een vrouw in bed moest liggen. Maar dan blijkt als je getrouwd ziet dat een vrouw rechts van jou in bed moet liggen. Maar tegenwoordig zien er ook wat hier veel die laten een vrouw. Oh, die kennen jullie toch ook? En in de witte broodsweken heb ik niet van de liefde geleefd, maar uit blik. Want ik zeg de verder dag nog tegen de vrouw, ik zeg, hoe heet dat eten? Ja, zegt ze, dat weet ik ook niet, maar op het blik stond voor uw trouwe lieveling. Dat heeft mijn vader gezegd. De 4 dingen voor een goede relatie, jong, zegt hij. Ten eerste zegt hij, is het belangrijk dat je een vrouw vindt die goed kan koken. Ten tweede zegt hij, is het belangrijk dat je een vrouw vindt die goed kan koken. Ten derde zegt hij, belangrijk dat een vrouw die goed werk heeft. En ten vierde, dat is het allerbelangrijkste, je moet ervoor zorgen dat deze 3 vrouwen elkaar niet kennen. En met zo'n vrouw ben ik al 50 jaar getrouwd.
En dat hebben we ook gevierd ook, joh, want mijn vrouw zei, gaan we in een avond gaan we samen naar Eindhoven naar de Schouwburg. En ik was nog nooit in de Schouwburg geweest. Want mijn vrouw zei, we moeten wel in smoking. Fijn, ik nog een nieuw pak gekocht. We zou je met een trein naar Eindhoven toe gaan. Dus weer naar het station toe, want we hebben toen geen trein. Komen we in Eindhoven aan, waren we nog veel te vroeg, hebben we nog wat gewinkeld. Heb ik nog een dekbed gekocht. Die zei die verkoopster nog, hoe groot moet dat dekbed zien? Ja, ik zeg, dan moeten er 2 onder kunnen liggen. En 1 recht op staan. We komen toch gepakt en gezakt bij de Schouwburg aan. Zitten zo'n mevrouw, volgens mij waren ze besmet. Want die zat in zo'n glazen kuurtje. Ik zeg, 2 kaartjes voor Paul de Leeuw, zegt ze. Ik zeg, nee, voor de vrouw en voor mij. En ik geef nu eens geen paars geld, hè. Want ik krijg er niks terug. Ik tel het nou, ik tel het nog een keer nou. Klopt het, zegt ze? Ja, ik zeg helemaal net. En ik weet nog of je soms in Eindhoven in de Schouwburg ziet geweest. Dat zien allemaal verschillende zalen. We wisten niet wat voor zaal we moesten hebben. Stonden nog zo'n plattegrond met zo'n piel bij, u bent hier. Ik zeg tegen de vrouw, we weten niet toch dat we hier zien. Ik zeg, dat hebben we toch tegen niemand gezegd? Op een gegeven moment wisten we wat voor zaal we moesten hebben. Ik werd terug naar dat vrouwke in dat glazen kuurtje. Jongen, zegt ze, dit is al de 4e keer dat je kaartjes komt halen. Ja, ik zeg, er stiert zo'n gek aan de deur, die scheurt hier eens kapot. Ben weer terug naar de zaal toe, waar de deur inmiddels al dicht. Stond er boven de deur nog zo'n bord, no smoking. Paar goed getrokken. Hij gaat nog een remspoor in de box. Ik maak die deur open, stiert in mijn handen weer. Meneer, zegt, je mag uw kaartje. Ik zeg, koop er nou zelf, man. Ik hoorde net dat Paul de Leeuw zei, pauze. En ik kwam goed uit, want mijn vrouw heeft een thermoskan koffie meegenomen. Boterhammen met ei hebben we bij ons. 'S Middags heb ik nog frikadel speciaal met nasi gehad. En schijnbaar is me dat niet goed bevallen. Want ik zeg op een gegeven moment tegen mijn vrouw, ik zeg, volgens mij moet ik braken. Hoe wacht maar, zegt ze, ik heb al de plastic zak bij mij. Ik zeg, je denkt toch zeker niet dat jij mij naar huis kan nemen? Weet je wel, met een trein op huis aan, kom ik in de trein ook net naar zo'n Hollandse kak met om te zitten. Die begint zich op een gegeven moment te plemuren. Ja, ik zeg, mevrouw, dat word ik wel tijd, want je ziet niet moeders mooiste. Ja, maar zegt ze, je ziet zat. Ja, ik zeg, maar dat is meer dan over. Ja, mensen, het huwelijk, dat is geven en nemen. Maar ik zou zeggen, neem het ervan, want in een goed huwelijk heeft niemand de box aan. Gezellige middag samen.